Bij camping Uit en Thuis in Kalm merkt ze door de coronacrisis een stijging in de boekingen. We hebben in april en mei weinig klandizie gehad. Een beetje klandizie totdat wij dicties in de ver hierheen, dat mensen een dictie voor hunzelf reserveren konden. En toen 15 juni het toiletgebouw weer hier mocht, is de zaak een beetje ontploft. Dat komt tot een hele grote mensen hier in Nederland kamperen willen nou. We hebben mensen die zijn, ja, ooit zien we in IJsland staan. En ooit zien we naar Frankrijk west of naar Portugal. En nu zie je een camping in Nederland. De campinggasten vernuiveren hun tijdens de vakantie prima. Hier is alles keurig geregeld, er is niks aan te merken. En ik heb het idee dat de meeste mensen zich er goed aan houden. Dus geen probleem. En we vermaken ons hier best. We hebben een paar dagen de kleinkinderen gehad, die hebben hier ook uitstekend vermaakt. Helemaal geen probleem. Het is werkelijk geweldig. Ja, wij zijn nog nooit in deze kriet geweest. Hè? Nou, Ljouwde had bij mij Friesland op. En toen kwamen we hier en nou, een wonder. Zulke mooie fietspaden, rustig, prachtig natuurgebieden. We hebben maar een week geboekt, maar we hebben al lang net alles jongen. De camping had wel maatregelen getroffen om de veiligheid van de gasten te waarborgen. Wij hadden de helft van het toiletgebouw afsluiten. Dat is voor de dames en voor de heren 1 wc beschikbaar. En we hadden wastafels ook dicht, omdat we dan net een oorlmeter waarborgen kunnen. Maar wel de douches binnen hier, want die zijn afsluiten, dus daar kunnen mensen gewoon douchen. En overal hebben wij desinfectie en doekjes te lezen en te hangen. Bij camping De Grijderpallen in Westergeest merken ze weinig van de coronacrisis. De verste campinggasten komen gewoon deel. Dit is een reguliere camping met verste gasten al jaar. Dus qua corona is het eigenlijk gewoon wel op teruggang. De toiletgebouwen zijn net open best tot 1 juni. Maar de meesten gaan zich prima weten te redden, omdat ze veelal zelf wc's in de caravan hebben. Ik wil douches. Na 1 juli is binnen het toiletgebouw weer opengegaan en kinderen gebruik van maken worden weer. Wel met beperkingen natuurlijk. Alle wc's, alle douchen zijn net open. En moet eerst de handen ontsmet worden en na je douchen de kraan moet even weer schoonmaken worden, even goed omvegen. Wie maakt zichzelf ik vaker schoon. Zo proberen we dat te handhaven. Lekker op de camping, lekker ontspannen, rustig. We hebben er eigenlijk weinig last van. Het werk gaat gewoon door en we staan hier gewoon op de camping. Iedereen houdt er een beetje rekening mee. En tot nu toe eigenlijk geen last.